Stoortje, 21 mei. Dit is Bient. Miljoen roeister Aletta Jorritsma. Zij wil met de vrouwen 8 naar de Olympische Spelen in Rio. En dit weekend valt het doek voor poppodium Romein. En Harry Muis, wie de allereerste programmeur. En dan heb ik nog de bekendmaking van de beste Friese televisiereclame. Aan tafel juryvoorzitter Wietse Visser. En in de Green Room, de speciale Green Room, daar zit collega Roelof Lausma bij de treien nomineren. Ja, want hier gebeurt het, Arie. En hier is het eigenlijk wel te roeken haast. De spanning. Het is hier echt warm trouwens, maar de spanning van waar wint nou die prijs. Er zijn 2 echte reclames en 1 reclame, dat is eigenlijk een grap. Maar wint die? En wat gebeurt er dan met de reclameprijs? Zeg dat aan ze. Ja, we komen aan ze bij Roelof, dus weer waarom. Als alles goed gaat, dan staat ze takom hier op de Olympische Spelen in Rio de Janeiro. Aletta Jorritsma van Sumerum. Ze selecteren voor de vrouwen 8. En voor de sportleken thuis. We hebben het dus over roeien. Aletta, vertel eens, hoe groot is nou de kans dat je takom hier echt strijden mooist voor de Olympische medailles? Ja, dat blijft spannend tot het laatste moment, maar het wordt wel, de kans wordt steeds groter naarmate de Rio dichterbij komt natuurlijk. Ja, want waar hing het nog van? Je moet hem nog definitief kwalificeren. We moeten de bootsoorten sowieso nog kwalificeren en daarbij is gewoon een persoon, een poppetje, dus wist het nooit natuurlijk. Nee. Dat is op het laatste moment is dat nog inwisselbaar, zeg maar. Ja, nou ja, en het heeft mooi heel veel dingen te maken. Zie ik bijvoorbeeld mijn blessures, dat kan altijd nog opkomen spelen en zolang het goed gaat en bloos presteren, dan is de kans groter. Maar er kan altijd dingen tussenkomen. Ja, maar dat is nou super fit, hoop ik. Ja, toch? Dat goed zo. Ja, en bij de mooi is natuurlijk de Holland 8, hè. Dat is natuurlijk het koningsnoemer. Is dat bij de vrouwen eigenlijk extra? Nou, allround spelen altijd wel eigenlijk. Op dit moment proberen we oren bootsoorten te kwalificeren voor de Spelen, zoals de dubbel fjouwer en de twazoener. Dus de eerste prioriteitsboot is op dit moment de dubbel fjouwer. Dus de 8 net per se. Maar dat zit denk ik los van wat we dit hier kunnen bereiken. Ja. Dus, ik ben heel benieuwd. Volg je met wat, jongens, het roeien? Ik heb zelf zoiets. Ik volg het net echt. Maar ja, de Olympische Spelen dan zetten we de wekker, hè? Ja, daar zetten we de wekker. Dus. Ja. Ik ben heel benieuwd. We hebben Exoen bij die op het training in Amsterdam. Want je hebt training in Amsterdam bij de Bosbaan. Kun je even naar Sjen? Ik denk dat Aletta binnen het team best wel een beetje een gangmaker is. Dus best wel laid back. Ze is heel erg van de stiptijd en afspraken nakomen. En dat is ook misschien ook wel een van haar rollen in het team. Aletta is echt een stoïcijnse roeister die heel erg competitief is. En ze wil ook heel graag hard roeien. Als er ook maar iets is waarin ze kan winnen, dan wil ze dat. Echt vanuit de haal, spanning blijven houden, handen laten lopen over 3 heen. Oké? Ja, dat wie in Amsterdam, Oude Wieken. Ja. Hey, zeer competitief dus, hè, zou omschreven die collega's daar. En die verhaal is eigenlijk best wel bijzonder. Want er is eigenlijk nog maar 6 jaar lang, best echt begonnen met roeien. Hoe is het van me ook regelen om in zo'n kwartier uit te groeien naar nationaal topniveau? Ja, bij roeien is dat wel een van de sporten waarbij dat wel vaker gebeurt. Omdat het heel erg een studentensport is. Dus het is die topleeftijd luidt ik heger bij het roeien dan bij heel veel orensporten bijvoorbeeld. En ik ben begonnen in mijn studententijd. Wat is er voor dan, qua sport? Ja, heel weinig. Of eigenlijk heel volle, maar net echt tegelijkertijd ik werd heel weinig. Ja, Ja, want de komt van het Sumerum, hij is nooit keerst. Nee.
Nee. Nee. En dan kom je te studeren in Amsterdam. En toen zeiden ze van, was het echt roeien? Ja, ik heb eerst gewoon hier gestudeerd. En zonder ergens bij een vereniging deed ik net zo volle mooi. Maar na hier dacht ik, nou, het moet ik wel gezellig wezen. Dus toen ben ik lid geworden van Neerhuis. En langzaam ben ik daarin rollen, ja. Hoe is het mogelijk? En nou lonken dus de Olympische Spelen. Ja. Waar hier dat ooit denken, kind? Ja, ik net. Nee. En aanstaan hebben we ook nog het EK hè, in Polen, Ja. in Poznan is dat. Ja. En dan hebben we in september nog weer het WK in Frankrijk. Ja. Daar is het ook alweer in. Ja, op de planning zit nou dat we daarheen gaan, ja. Het WK of het EK, daar vertrekken we wazien uit daar. Dus dan zien we de wist meteen een beetje west-lijst. Ik denk dat we heel goed bezig zijn op dit moment, maar dan wist het pas echt. Ja, want hoe goed ben je? Echt. Ik bedoel, de top, dat is Amerika, Canada, hè, in de Holland 8. Ja. Of in de dames 8. Ja. Maar hoe goed ben je? Ja, ik vind het heel moeilijk, heel lastig om nou te zeggen waar we staan. Want we binnen voornamelijk een hele nieuwe ploeg. We hebben Ian Famke Claudia, die het mooi roeit in Londen. En voor de rest zit er alleen maar jonge Famkes in. Dus, en ik denk dat we dit hier alweer heel veel beter binnen vorig jaar. En vorig jaar alweer beter wie dan het hier ervaar. Dus het is altijd afwachten, maar ik heb bij deze 8 echt een goed gevoel. Dus ik denk dat we zullen dat absoluut volgen. En mocht je met rijden in Rio... Harry, dan zet ook de wekker, hè? Altijd. Altijd, hartstikke ja, mooi. Jongens, we blijven nog eventjes bij de sport. Want aanstaan de laatste reportage over de toekomst van de keersport. Wat kun je Bigger Leagues mooi mentale training? Daardoor aas meer. Want eerst muziek, want het wordt wel het lied Paradiso neemt. Poppodium Romein in Ljouwert. Van de beginnende artiesten en de mooie internationale sterren stien daar op het podium. Maar Romein verliest zijn functie. Concerten zullen ten houden worden in de nieuwe poptempel Neushoorn. Van het weekend wordt daarom het zogenaamde Rom Einde houden. Ja, en Harry, daar wiest jarenlang belutsen bij Romein als programmeur. Zien ik onder de basis van het start van het poppodium. Is het eigenlijk spietig dat het tegen je? Nee, ja en nee. Waarom ja? Ja, omdat de locatie een hele specifieke sfeer heeft. En B, die in Oortjerk, hè? Ja, de oude kerk. En B, de huidige eisen voor cultuurbeleving, die zijn toch al wat opgekrikt in vergelijking met het verleden. En daar past nieuwbouw beter in. Je hebt gewoon betere logistiek, betere akoestiek, beter, nou, noem maar op. Maar toch, wie die akoestiek, daar stien je wel onbekend. Die wie toch een nou, de akoestiek van de kerk op zich is natuurlijk knudden. Oh, ik toch dat het heel goed maar die houten de bankjes. akoestiek van de kerk op zich is knudden. Okay. Alleen het is aangepast met doeken, met speciale constructies, om die galm eruit te halen. Maar gewoon in een kerk, zingen in een kerk. Ja, oorspronkelijk is een kerk gemaakt voor alleen akoestische muziek. Voor een orkest, voor koper. Dat weer goed weerkaatst. Ja, dat goed alles kan je... Maar dat is hem dus wel aardig slagen. Want alle bands die daar kwamen, die zijn toch al... Maar daar is al zoveel studies zijn naar gericht, dat je met doeken en klankstukken zoveel kan uitrichten. Dus ja, dat moet je gewoon zien toe te passen. Ja. Eventjes om in de sfeer te komen, even een stukje zien. Oké. We were bound by illusion. Yes, I understand you. Ja, en dan gaan de lampen uit. Ben je al wat sentimenteel? Nee hoor, nee. Want ik ben er al ik sta nog jaren niet meer bij betrokken. Hè? Ja, maar van dus... hij wil bijzondere herinnerings? Ja, zeker weten. Kijk, de startfase was natuurlijk in een hectische periode dat het opgestart werd. Gewoon, dat was eindelijk een wethouder die in de aanloop naartoe de rock'n'roll met een normaal verstandelijke benadering erop losliet. Tom van Maurik wil ik nog even vermelden, ongetwijfeld. Ja, maar ben er echt bepaalde bands waarvan je zei... zeker. Dat is toch wel heel erg mooi. Dat in de start hadden we bijvoorbeeld in de Romein hadden we John Mayall staan. En in de Harmonie stond dezelfde avond Beth Hart. En dat deden we allebei, deden we dat ter plekke, dezelfde avond.
Ja, en dat heb ik wel, hè, want dan, dat soort artiesten die hebben vaak hele vreemde wezens. Ja, toch? nou ja, in het verleden heb ik natuurlijk wel heel veel gekke dingen meegemaakt, uitspattingen. Je hebt ook veel verwende artiesten, maar de goede artiesten zijn beschaafde mensen. En daar is een voorbeeld is John Mayall. Hè, John Mayall is echt een wereldster. Iedereen kent hem. Als je iets van muziek weet, dan heb je wat die naam was gehoord. En ja, die eet liever gewoon met het personeel op de werkvloer mee, dan dat hij apart high-class 5-sterrenvoer krijgt toegespeeld. Ja, dat is wel mooi. En waar is dan dat tekent het echte, een echte artiest, dat blijft dan gewoon mens. En als hij iets wil, vraagt hij het en is hij beleefd. En dan zegt hij thank you als hij wat krijgt. Ja, maar waar is dan wel heel bedoeld? Waar is wel heel verwend? Veel wel. Ja, maar wie? Noem eens een peer. Nou ja, je hebt van Nederlandse bandjes. Het zijn vaak de beginnende bandjes die denken dat het bij de rock'n'roll hoort om naast je schoenen te lopen, om mensen te koeieneren. Hè, dat ze denken dat dat hoort. En ja, daar heb je in Nederland. We hadden zo'n bandje, toch Gorefest. Misschien kennen jullie het wel, misschien kennen jullie het niet. Nooit van gehoord. Maar goed ook. Nee. Maar goed ook. Ja, maar, horen wel. Ja. Ja, die wilden heel gezond eten, allemaal voorschriften, dit en dat. En ja, een half uur voordat hij opging, dan bestelden die allemaal hamburgers en frietjes. En dan gingen ze vlak voordat eten klaar was, gingen ze die hamburgers op zitten eten. Terwijl iemand in de keuken dat specifieke voer voor die jongens stond klaar te maken. Ja, dat vind ik rattig. Ja. Daar kon je wel slecht tegen, hoor. Ja, ik kan me voorstellen. Nou, dit is het slotfeest van Romein dit weekend. Wat moet er nou mee Romein gebeuren? Wat vind je nou? Mooie kerk. Ja, wat ik vind is niet zo te zaken doen. Maar die houden er een hele mooie moskee van kunnen maken, bijvoorbeeld. Of ja, een culturele bestemming. Iets, ja. Of de school, die zit erg nijp, had ik begrepen, in ruimte. Dus ja, waarom maak daar een aula voor die school van of zoiets. En wat heeft Romein dan budgetten voor de Ljouwerter popcultuur? Nou, dat is het is eigenlijk de eerste keer dat popmuziek, dat er een gebouw was waar het echt alleen voor popmuziek was. En dat het niet een nevenfunctie had. Het had natuurlijk wel een lichte nevenfunctie richting het Friesland College. Dat het een opleiding was, maar verder waren er geen flauwekul dingen omheen. Dat was puur voor popmuziek, voor muziek was het gebouw gemaakt en daar moest het mee draaien. Dat was het ding. Pop is dan is flauwekul, zeg maar. Nou, je interpreteert me verkeerd. Maar ja, vanuit het rock'n'roll standpunt, ja, fuck the rest. Ja. Oké. Ja. Dit weekend dus Grutfeest in Romein. Voor info, zorg onder in beeld voor de site van Theater Romein. Poppodium Ja, Romein. leuk feest. Het wordt 2 keer volle bak natuurlijk. En, ja, ik ben er ook 2 avonden. Nou, kom dan. Als je Harry Muisje willen en Onroodje willen, hij is er. En bier drinken, hè. Dus ja, zo is dat altijd mooi. Jongens, we gaan naar de sport, want je mag het maar kennen. In de finale van de PC. Maar 4 gelijk en 6 voor stonden. Opslaanmatten van winst. En het publiek de draast en de chinstander begint u te dagen. Hoe hoor je dan de kop erbij? Mentale training, zo der bigelieks bij helpen kunnen. En het toppentour van Getanne van der Bos, tegen Triemst en Daniel Isiger, die gaat er voor naar de sportpsycholoog Berber van den Berg. Je zag het in uw laatste reportage hoe de toekomst van het keert. Martijn Olijnsma, alles of niet. Brengt hem voor en die bal is boet. Als het naar het keertje is denk ik van 84% mentaal. Pro de keertjes kunnen op trainen een heel volle. En op een wedstrijd komt het er heel uit misschien. En op een moment als er echt pieken mast en er wezen mast, ja, dan ik denk wel dat je dan wat aan hebt. Nou, ik denk dat het iets is wat er net heel volle tapast wordt. En wij binnen per tour het laatste jaar in de meeste prijzen doen. Maar we willen, ik zwaar dat we voorbeelden op de rest. En mentale training vinden wij er ik bij. En valt nog een heel soort te behelling. Jullie met z'n drieën, zorg dat je je voeten van de grond houdt. En dat je 5 keer een rondje maakt foutloos. Dus 5 keer het balletje over. Je moet fit zijn. Dus ook niet alleen fysiek fit, maar ook mentaal fit. Zodat je juist de moeilijke momenten in de wedstrijd, dat je die kan hebben. Dat je dan denkt van oké, en nou knallen we door. Tot nu toe nog geen enkel rondje, hè? Dat weten jullie. Kaatsen net als voetbal bijvoorbeeld ook. Mentale training daar was ook iets van een beetje een raar begrip van waarom doe je dat. En ja, we lossen dat toch zelf al op. En het verandert heel erg. Ja. 3,
heel positief van zulke dingen. Ik bedoel, het is net alleen je leert elkaar kennen, maar je leert jezelf eigenlijk ook een beetje kennen. Ze drukt af en toe ook op het punt van, nou ja, daar ligt ook de aandacht los en daar ligt die de aandacht los. Waarom is dat? Daar is ik mee bezig. Dit vind ik juist mooi dat het nu gebeurt, want jullie wouden heel graag als persoonlijke doel elkaar nog beter leren kennen. Dat betekent ook dat je moet weten wanneer iemand, zeg maar, buiten zijn comfortzone komt. Zeg maar, voor jou is het heel anders dan voor jou. Dus is jouw gedrag ook heel anders. Je moet van tevoren duidelijke afspraken hebben hoe je iets om gaat pakken. En een bepaalde strategie en plan opstellen. En ja, echt nog een van de traaien naar boven staan die het echt nog zei van, nou doen we het zo. Nou zou ik graag willen zometeen dat jullie met z'n drieën daar nog een keer gaan staan. En je pakt elkaar maar vast, hoe je het ook maar wil, maar dat je met z'n allen gaat. 1, 2, 3 en dan geven we. Oké. 1, 2, 3. Als team moeten we dus inderdaad van elkaar leren van, nou ja, waar is hier prikkelbaar en wanneer moet je hier eens even wat harder oppakken, wanneer net. En ik bedoel, je moet van elkaar dus door en door weten wat er gebeurt op het veld. Ik ga lekker staan, door de egen dicht en denk aan die 5e waar in juli. Dat we die laatste slag krijgt gewoon hebben. Een geweldig punt. Winning van het parcours van Bert-Anne van der Bos, Dirk Triemstra en Daniel Iziger. En we hebben die per se gewoon, jongens. Daar gaat hij. 1, 2, 3. Nou, dat is net geweldig, jongens. Kom op. Ja, het keert ze. Heel wat oors nou, want waar wordt de winnaar van de Frieske reclameprijs 2015? Over een paar minuten zullen we het bekend maken. Maar eerst nog even een mux van de 3 nominaire spots. Carglass, Pake Oetsmoster en Sipeda Verhuur. Dit is mijn tekening voor mijn held. Oei, je Pake Oets, ik verkeer me in de beste mosterd. Irolet zal elsterke trosk worden. Mij zit hier op de borkerij hier in Friesland. Mijn held is Hyde en hij werkt bij Sipeda. Hoi, hoi. Goeie, Halbe, Jan, hoi. Het leidt in de koelcel naast de frikandel. Hij is weer krek zo sterk als de nije. Kleer. Ja, even een compilatie van de 3 spots die te nomineren binnen. En konsmaatje dus op de absolute prijs. Deze prijs, ik pak hem er maar even bij, Grutte Pier. Wietse Visser, vastzitter van de jury. Het publiek hoe de oude maand stemmen via internet. Dus het is een soort van publieke erkenning eigenlijk voor deze spots. Ja. Maar nou heb ik begrepen dat de reclame van Pake Oets, dat is net een echte reclamespot. Nee, hè? Nee. Zei je bij de poort? Nou, dat valt wel tegen. Kist het op verschillende manieren zien, Arjen. Als je toch heel erg van regeltjes hoort, dan zou je ze kennen van nou, ze weer net op televisie was, dus is het al een echte spot. He? Maar ja, als je door mosterd had, maar het net te veel door regeltjes ha. Dus laten we van de orenkant dus zien. Zij gaan we gewoon zijn van nou jongen, we bezien het. We hebben een heel iets leuks betocht. Ze hebben echt de techniek weer maar het kind. Hartstikke idee. Het bloot toch een beetje als je van de regels bent. Een Oscar van een film die nooit te zien wie in de bioscoop. Nee, wat ik zei, het is maar correct hoe het eruit zien wordt. En wij zien ernaar van, dit zijn jonge jongens die griepen hun kans om gewoon iets leuks te maken voor een merk. We hadden toen mosterd, dus waar hebben we het over? En we maken er heel goed om laten zien. Dus als jury hebben we toch van nomineren. En ze bouwen dus ook nog altijd gewoon koersmatchen op de prijs van Grutte Pier. Hey, voordat we naar de bekendmaking gaan, even een serieuze noot. Want Kwartlien is Reense Westra verstoorn, acteur. Hij speelt ook een haarrol in een heel soort Frieske reclames. Zullen we even een Sjen, wat hij al die? Ja, mooi hè. Als je verrood verneen bent in heel Friesland, dan kun je alles permitteren. Veel plezier jongens, ik zie jullie zo nog wel. Wat een band! Wat een prijzen! Wat een winkel! Kom op jongens, even doorzetten. Ja, Reense spelen dus in tal van reclamespots. Ja. En nou willen je hem eren met een soort van aparte prijs. Ja, want wij moesten ook al jaren reclames beluisteren. En er zit een 3 radiospots tussen waar zijn stem in ziet. En dat bracht dus op het idee om een soort van eerbetoon om te brengen. Omdat er zo volle spots in sprutsen had. En daar ook een heel eigen karakter aan had. Als zijn stem is, dan weer dat direct dat een bepaalde sfeer. Ja. En nou, toen kwamen wij op het idee van, zou het nou net mooi wezen om een Reense Westra karakterprijs
in het leven te brengen. En daarmee mensen te eren die het iets bijzonders dienen haar in, nou zeg maar, reclamespots of in communicatie in zijn algemeen niet. Nou, wij hadden dat idee, hebben we onder de Rie van de Friese Beweging. En het is aan hun om daar iets mee te doen. Maar het leek mij een hele mooie mogelijkheid om iets meer te maken van de Friese reclameprijs. Ja, hartstikke mooi initiatief. Ik ken intussen haast net meer langer wachten. Nee, het wordt nou spannend vanzelf. Toch? Hè? Ik bedoel, we zullen de winnaar van de reclameprijs bekend maken. En daarvoor eens keer we naar uw eigen green room. En daar is collega Roelof Lauwsma. Ja, hier is het wel spannend. Ik denk dat Nederland zeker wat wint in deze green room. Zeker Friesland. De drie genomineerden, ze staan hier jonker, maar ik zal ze even vaststellen. Op het hoekje zit Jos Jellesma van Sieperda. Halbe Algrein binnen van Carglass. Er is wat verloren het hier, maar het is een wol, de Haatros-speler. En Joop Agema van Paken Oets. Ja, toch even maar daar beginnen, want dit is een stunt hè, van je. Ja, het wie geen echte reclame, hè? Wij wisten het van tevoren net dat het nomineerd wie. En wij winnen even schrokken als iedereen. Maar de volgende dag ik met die bellen zijn, het is geen echte reclame. En het moet toch al gewoon geregeld worden, dus daar ben ik wel heel blij mee. Ja, nou, maar als je hem nou winnen, dan maak je hem de reclame in. Dat kind haast in mijn oors. Ja, daarom net, hè? Kies een soort jeltje in hier. Hey, je bent nieuwsgierig, de mensen hier natuurlijk binnen nieuwsgierig. We kunnen even naar het schermpje in. Daar wordt nou op bekendmaken, want er zijn heel veel mensen geweest die gestemd. En er wordt nou bekendmaken wat de prijs woon het. De Friese reclameprijs 2015. Zet hem maar in, jongens. Paken uit, Sieperda voor hier of Carglass. Ja, nou, mooi, een applaus. Wat wens je? Ja, dankjewel. Ja, nou, Sieperda. Ja. Geweldig. Eindelijk een prijs. Ik win nooit wat. Dus dat is toch geweldig. Ja. Maar heet zelf ik betocht het spot? Nou, we hebben een goede briefing samengesteld voor Enno Veenstra, degene die het uiteindelijk produceerd heeft. En nou ja, ik moet zeggen, het resultaat is blijkbaar heel goed, want we zijn de winnaar geworden. Dus. Nog even een zien, want hij was zo schattig, hè? Ja, dat weer leuk. Ja, geweldig. Ja. Dit is mijn tekening over mijn held. Zo hem kan de stoere man hun werk doen. Als ik kruip in, wil ik extra wijzen. Hij maakt het dikken en het hele door de machines en werkt op festivals. Mijn held is Hyde en hij werkt bij Sieperda. Kleer. Ja, Arjen, heel herkenbaar, hè? Gewoon, die Hyde is een held. Logisch. Wat voor Hyde is net een held? Maar dit gaat dus werken. Dit gaat absoluut werken. En de stem van het famke, het is veel goed gevoel. Hè, is het een echt verhaal, zoals het maar half is van Carglass? Is het een dochter van... nee, het is compleet verzonnen. Ja. Maar dat maakt het niks uit. Ja, dat maakt het niks uit. Maar je hebt hem. Nee, reclame is toch een beetje de boel een bepaald idee aan. En dat hebben we op deze manier, denk ik, goed dient. Nou, een prijs had ik een mooi cadeau en een mooie prijs. Sjoerd Galema, deputaire. Nou, reken het maar uit. Ja, nou, Sieperda en Mooiwerkers, van harte gefeliciteerd. Ja, je hebt het geweldig dingen. Dankjewel, de hele soort werk van hand. Dankjewel. Nou, ik denk dat wij er in op nemen, of net? Nou, het waar, denk ik. Ja, feest. Ja, nou, feest. Jongens, applaus nog een keer. Arjen en hij. Nou, hartstikke mooi jongens. Dat is Sieperda voor hier die wint. En wij hebben hier ook nog eens team, maar die is dan van Takamir of net iets. Ja, die horen we dan even voor. Die horen we en heel populair dus bij vrouwen, hè, deze sport. Ja, als de meeste vrees van werk je een vak, nou dan meestal de vrouwen die hier in Sieperda op nummer 1. Ja, Alette dat ook, hè? Ja, dat is zijn tackle. Ja. En weet je ook waarom? Ja, dat zit hem toch in de gevoeligheid, hè? Van het famke, het sympathieke. En man die horen meer van die mosterdcommercial, een beetje die flauwekul. Dat vindt man dan niet leuk. Dus, zei je toch een keer het verschil tussen man en vrouw, hè? Ja, moeten ze blijven ook. Ja, dat moeten ze blijven ook. Goed zo, heren en dames, tegen dank voor je komst. Ontsafje bient voor jou het morgen. Dan is het weer tijd voor de sport met Marten de Roon over de play-offs van Sportclub Heerenveen. En met Sherida Spitsen over het WK vrouwensvoetbal in Canada. Ontaan, dag.